Op maar liefst 18 locaties in Maastricht is er onder de noemer Emerging Artists Unveiled werk te zien van 23 geselecteerde jonge kunstenaars voor wie een speciaal podium wordt geboden. Zodoende kunnen deze kunstenaars niet alleen ervaring opdoen om te exposeren, maar ook om te organiseren en te ondernemen. We hebben een aantal mensen die echt specifiek de route zijn aan het doen, die langskomen. Sommigen die zijn toevallige voorbijgangers en die gaan daarna ook de route doen. Dus ik ben heel blij. Ja, en het zijn allemaal jonge kunstenaars die het podium wordt geboden. Ja. Dat is het idee. Ja, in ons artcafé heb ik een vaste collectie kunstenaars. Dat zijn lokale kunstenaars, voornamelijk vrouwen dus. Die allemaal behoorlijk gezetteld zijn. Die zijn allemaal 30, 40 jaar bezig. En daarom vonden we het zo leuk om hier aan mee te doen, om ook wat jong talent podium te bieden, maar ook om het een beetje de contacten te mengen. En scheelt het dan ook nog dat het is als voorloper op TFAF? Pikken jullie daar die sfeer er een beetje mee? Ja. Nou ja, dat is natuurlijk sowieso voor die meisjes zeker heel erg leuk, want een van de twee meisjes, Andra, is haar eerste expositie hier. En om dan meteen in de allure te mogen staan van de TFAF. Nou ja, goed, en we nodigen natuurlijk ook de mensen uit die naar de TFAF gaan om kennis te maken met hele toegankelijke en lokale kunst. Ja, jij bent een van de jonge artiesten. Klopt. Hier uitgenodigd, of had je jezelf aangemeld? Ik heb mezelf aangemeld. Ja, ik zag een open call passeren en dan dacht ik ga meedoen. Ja. En dan heb ik het geluk gehad om geselecteerd te worden door de jury. Momenteel studeer ik aan de Toneelacademie van Maastricht. Ja. Daar doe ik performance. Ja. Ik ben vorig jaar daar begonnen als scenograaf kostuumontwerp. Nu ben ik geschakeld naar performanceopleiding, omdat ik toch meer mijn autonome kunstenaarschap wil blijven ontwikkelen. Zijn er genoeg mogelijkheden tegenwoordig voor jonge kunstenaars om een podium te krijgen? Ik denk dat er wel veel mogelijkheden zijn, maar het blijft... Ik bots wel op veel obstakels, ja. Je moet altijd wel vechten, zeg maar, voor een plekje. Want er zijn een paar kansen, maar er zijn heel veel jonge kunstenaars die daar een plekje willen veroveren. En dan is het altijd wel een gevecht. Je moet jezelf altijd wel toch op een manier in de strijd gooien om een plekje te verdienen. En is er ook al een belangstelling voor jouw werk? Ja, Peter in de eerste plek. Ja. We zijn nog maar net open en er zijn wel al fijne reacties gekomen. Ja. Ja.